Dit programma is mede mogelijk gemaakt door T-Tru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg. Dames en heren, jongens en meisjes, van harte welkom bij deze bijzondere livestream van de Gouden Sambofoon. Seizoen 3, aflevering 1. En je kunt nu steeds meer zien hoe we ongeveer zitten. De Gouden Sambofoon is nu volledig in beeld. Op de achtergrond, ja, kunt je het zien, zie je het deren. Dus ze zou al een beetje kunnen rooien hoe we zitten. De hint is, de bewoners zijn er al, die zijn er al. En de eerste bewoners, ja, die zijn op de achtergrond zichtbaar. Tot nu toe is nog Nemesis gesignaleerd. Dus het ding zit te weten waar we zitten. Spring de auto in, stap op de fiets en trek een sprintje. Het is rustig. Het is behoorlijk fris. Gevulstemperatuur, ja, wat zal het zijn? -10. Dus trek dich vooral in een dikke jas aan. Trek dich hijsje aan. Doe een muts op. En kom hier als we wits over zitten. Het is nog akelig rustig. Stilte voor de storm, denk ik dan, hè?
beetje bij beetje gaat het beeld goed gezoomd werden. Zodat ze steeds beter kunnen zien hoe we ongeveer zitten. En het is nog steeds akelig stil hier op deze locatie. En ik hoor in de verte al de eerste stumpjes en de eerste voetstappen. En het zijn 2 dames. Ja, ze komen al giechelend hier aan. Ze zijn aan het facetimen met het thuisfront. Dag dames. Goedemorgen. Ja, je zit aan het wijlen, maar ik zou wel een beetje tempo maken, want ja. Kom maar met, kom maar met. We gaan naar bewaker Twan. Ja. Nou, Je zit de eerste 2. oh, we zijn de eerste 2. En je moet nu een codewoord gaan zeggen tegen de bewaker. Doe jij de eerste? Doe jij maar even de zijde. Dat zo hardop zeggen? Ja. Heel hardop. Ja. Alvarad. En dat is goed. De kries in de sleutel. Ja. En de sleutel past natuurlijk op een kist. En dat zijn er 5. Dus ze moest gewoon kijken op welke kist de sleutel past. Oh, raak je dit vast? Ja. Eens even kijken. Hoe is het met de zenuwen? Goed. Ja. Is alles nog een beetje onder controle? Zeker. Ja. Nou, dat is open. Toch maar snel open. Je moet wel echt een beetje tempo maken, want er kunnen heel veel hier op dit moment hierher komen. Dus mocht je nu naar de livestream kijken, er zijn 5 tafels. De eerste tafel is bezat. Dus mocht ze in de buurt zijn, kom vooral hier, want dan maakt ze nog alle kans op de gouden sammofoon. En de puzzelstukjes werden hier op de eerste tafel ineengezet. En ik zie een heel bekend gezicht. Ja, Beppie Kraft. Wist ik een beetje een puzzelaar? Ja, normaal wel. Maar nu is het natuurlijk onder druk. Ja. De oor. Het gaat wel heel snel dit, hè? Oh, ik zie 2 Beppie Krafts. Oh, het zijn er 2, hè? Wacht. Want dit is een vervolg, hè, joh. Nou, als ze nog een uitgang is. Wacht, ja, ik ga niet neerleggen. Wel erg vlot zo, hè? Wacht, kijk eens hier. Die ballonnen die moeten hier naar boven. Zij moeten naar beneden. Laten we naar beneden. Tot nu toe zijn deze 2 dames nog steeds als enige hier. Er zijn 4 tafels in totaal. Eén is bezat. Dus mocht je er in de buurt zijn, kom je hierher, want dan maakt ze steeds alle kans op de gouden sammofoon. Dit is ook iets. En deze dames, ja, die gaan wel echt als een tierenlier, zeg. Ongekend. Ja, je moet eventjes, hè. Even gas geven. Ja. Wacht even, want je zit hier mee. Die moet hier. Ja, weet ik. Oh ja, sorry. Ik doe het niet. Zijn er nog meer mensen? Nee, ik zit echt de enige. Ja. Wacht, want dit is wel... Ik wil zeggen, hoor eens. Hier is een jasje. Wacht, dus die is... Beppie Kraft. Dit is Beppie, maar dit klopt door niet. Wat? Het gezicht van Beppie is compleet. Ja? Het gezicht, ja, Nu lief nog. het lief is net compleet. Maar Beppie is wel heel erg De gekrompen. wacht, moet naar boven. klein van stuk, maar niet zo klein. Die moet naar boven, die moet door. Dan moet hij ook doorheen. Ondertussen, ja, de dames zijn hier keil aan het puzzelen. Ja? En er is nog steeds helemaal nemesie Want dit is de in het boek, dierenpark. hè. We Dit is zitten ook trouwens in Gaia Zoo in Kerkrade. Dus Dat is het bist ze in de buurt van Gaia Zoo in Kerkrade, Dan kom dan moet snel die hier, want er zijn nog 4 tafels moeten over. rechtsonder. En ja, dan maken ze steeds alle kans, want de dames die zijn snel begoos. Ze maken goede stappen, maar ze zijn nog lang niet klaar. Dus ja, bist ze in de buurt, kom lekker hier. lang net klaar. Nee? Ja, ja. Ja, Dat is eerst een doen we het ondersteep, ook nog. hè? Ja. Ja, wacht ja. Die? Nee, die nee. Steeds zijn de dames die de enige in de Gaia Zoo is ongekend. Volgens mij is er af. Ja, klopper.
Goed. We gaan over naar Twan toe. Dit ging wel heel snel, ongelooflijk. Oké. Dames, nu mag je tijd. De finale vraag. Zet de telefoon even wat zachter. Goed nadenken, dan mocht je maar één antwoord geven. Is er fout, dan moet je terug naar de puzzel. Oké. Ja? Wat zijn de 3 kleuren van de ballonnen op de foto? Geel, rood, blauw. Is dat goed, Twan? Dit kuffertje ga je open. En je zit de winnaar van de eerste gouden sammofoon. En 1111 euro. Ah, super! Ja, Lekker! gefeliciteerd dames. Dank je. Ja, dank je En wel, dat op dank je maandagochtend, hè? Ja. Maar hoe lang heeft dit geduurd, jongens? 1 minuut 45? Ja. Fantastisch. Ja. Ben ik opgestaan hier, hè? U zit hier te werken gegaan, dames. Ja, Blanco. Blanco, heel blanco. Ja. Groepsaap, wie wel, wie niet. Ja. En voor Gaia Park, we gaan erheen. En ook op live verdachten. Gaan. Ja. En toen zijn we gegaan tot nu. Ongelooflijk. Zullen we eens even naar de gouden sammofoon gaan, want daar staat er, hè? Ja. Kom maar even met. Want wie het hier het beeld zag, hij had al meteen gezegd van, ja, dit is een schaaienzoe. Bijna wel, ja. En we stonden al geparkeerd en toen dachten we van ja, nu alleen maar gaan. Ja. En vanmorgen teruglopen, ja, toen wordt het helemaal duidelijk. Ja. Dus we zitten weer in een ganse groepsaap. En, Ja. Hier staat er de eerste felbegeerde gouden sammofoon. Wij mogen hem geven. Ja? Hij is heel zwaar, hè? Hier zo. De Kumper. Jij is echt zo. Dank je. Nou, los even, wie blij zit hier? Hey! Je hebt 1111 euro gewonnen. Ja, geweldig. Ja. Geweldig. Echt top. Dus die gaan we zeker besteden in ons mooie dorp Rimburg. Ook de Einzelganger optocht dit jaar is. Dus, En Burger is heel erg blij met u. zeker weten, zeker Ja. weten. Ja. Chic, man. Hey, ga ik lekker even naar Twan staan. Mocht je de cheque in handen pakken. En ja, dit ging wel heel erg snel. Hè? Ik bedoel, we hebben edities met gemaakt dat het een half uur duurde. En soms wel een uur, maar dit wordt volgens mij een keer gedaan, hè, dames. Dat is wel heel snel. Ja, goed. Nogmaals, van harte gefeliciteerd. Ja, De verlezers, en dat zijn er heel veel vandaag, niet getreurd. We zijn er morgen, we zijn er overmorgen, we zijn er de ganse week tot en met zondag. En wil ze nu ook metspelen, wil ze kans maken op deze gouden sammofoon. En 1111 euro. Ga dan naar l1.nl/sammofoon en de wet zijn voor elkaar morgen. Dames, wilt je nog het slotwoord hebben? Wilt je even zijn groeten doen? Ja, natuurlijk. En al die lui die met ons mee hebben gedacht. En ja, natuurlijk alle vrienden en familieleden. Dankjewel voor het meedenken. Ja. Absoluut. Wil je nog één keer horen? Zit je blij? Yo! Goed. Lief lu, tot morgen. Gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.